Els Bakker, het is het 10e jaar van de feestweek. Is het ook jouw 10e keer? Volgens mij, als ik goed heb geteld, de 8e keer. We hebben geweldig weer, dus dat is eigenlijk het enige wat anders is. We hebben bijna 30 graden in de zon. Dus ik heb skipak bij me. Ik had beter de bikini mee kunnen nemen, maar het is super gezellig. Ja, ik ben wel eens skiën, maar niet tijdens de feestweek hoor. Nee, dan doe ik liever andere dingen. Gewoon echt feest maken? Ja, dan hebben we toch wel 4-5 dagen feest. Ja. Heb je hier al opgetreden, Els? Nee, ik ben morgen aan de beurt. Morgenavond en ik heb er ontzettend veel zin in. Ik heb gisteren sfeer geproefd en ook nog heel veel andere dingen. Maar het was echt hartstikke gezellig. Ja, het was heel leuk. Ik ben voornamelijk heel erg druk met mijn zaak. En ik heb een hartstikke leuk feestcafé in Doetinchem. Ja, daar gaat eigenlijk alle tijd in zitten. En zingen even op een laag pitje. En nou, gaat wel goed. Ik sta veel zelf achter de bar, ja. En ook heel veel zingen natuurlijk in mijn eigen kroeg. En ook alle collega's die nodig ik geregeld uit. En dan maken we een feestje van. Zaterdag is de leukste avond, ja. En kunnen we er nog zo in of is het altijd vol? Dit is niet altijd vol, dus je kan er altijd wel in hoor. En als jullie komen maak ik een plekje, toch? En waar zit die kroeg precies? Hij zit in Doetinchem, in de Achterhoek. Ja, en de straat, zodat iedereen weet welke straat? Dr. Hubenootstraat, nummer 50. Ik denk dat het dadelijk helemaal vol zit. Nou, ik hoop het. En zei al, zingers even op een laag pitje. Ja. Wanneer verwacht je dat weer wat meer op te gaan pakken? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. We zijn nu 8 maanden open. Ja, dat heb allemaal tijd nodig, weet je wel. Voordat je echt alles lekker aan het draaien hebt en zo. Dat je ook mensen hebt waar je gewoon alles aan kan overlaten. Dat is nog het allerbelangrijkste. Dus zo gauw als dat het geval is, dan gaan we het weer helemaal oppakken. En dan komt er waarschijnlijk ook weer een nieuwe plaat en komt het weer goed.